Hallo daar, gaat u goed? Mijn naam is Robert. In deze gitaarles gaan we het liedje To My Father's House leren spelen van de formatie Les Humphries Singers. Omdat het destijds alleen in Nederland de grote nummer 1 is geweest en verder nergens in Europa, waarschijnlijk ook nog niet eens op single uitgebracht, dan gaan we het lesje gewoon lekker in het Nederlands doen. Voor we beginnen wil ik nog even zeggen dat we een heel uitgebreide website hebben, robertrocksemandelin.nl. Daar kunnen we van alles vinden, speelschemaatjes, akkoordjes, uitgeschreven solootjes, noem het allemaal maar op, alles om je te helpen met deze videolesjes. Mijn vrouw Cecilia maakt het allemaal netjes aan de printbare pdf'jes, dus bezoek onze website een keertje zou ik zeggen. Laten we eens in het liedje kijken. Het heeft een intro, refreintje, refreintje, coupletje, refreintje, refreintje, coupletje, refreintje en een eindstukje. Laten we beginnen met de intro. Ik speel het uit en dan leg ik uit hoe het in elkaar zit. Daar gaat hij. Dat is de intro. Hoe gaan we dat spelen? We beginnen met een basriffje, een aanloopriffje naar de akkoorden toe. Lage E. Dan de middelvinger op de derde positie van de lage E. Terug naar de opensnaar. Middelvinger op de derde positie weer. Ringvinger op de vierde. Dus nog een keertje. Op deze manier. Een kruid A mineur akkoord, 4 tellen. G akkoord, 2 tellen. E mineur 7, 2 tellen. Zo, het eerste lijntje nog een keertje. Regeltje 2 van het introotje. A mineur akkoord, 4 tellen. G akkoord, 2 tellen. E mineur 7, 2 tellen. Regeltje 2 nog een keertje. Regeltje 3 van het introotje. A mineur weer. 4 tellen. G akkoord. 2 tellen. D7 akkoord. 2 tellen. G akkoord. 2 tellen. C akkoord. 2 tellen. G akkoord. 2 tellen. B7 akkoord. 2 tellen. Een hele rits akkoorden om te onthouden met al die korte aanslagjes. Dus hier krijgen we het derde regeltje van het introotje nog een keer. Zo, heel het introblokje nog een keertje voor zekerheid. Daar gaat hij. Introotje. We rollen het eerste refreintje binnen. Ik speel hem even uit en dan leg ik uit dat je in elkaar steekt. Daar gaat hij. Dat is het eerste refrein en dat bracht rond Loop Bobby. Onze hond Joost die is er helaas niet meer. Die hebben wij begin april in moeten laten slapen. Het beestje heeft een respectabele leeftijd bereikt van 17 jaar en 7 maanden. Prachtige leeftijd, maar op zijn laatst, het ging echt niet meer met manneke. En dan hebben we hier weer een nieuwe wilde bras rondlopen. Bobby moet nog wennen aan alles, maar dat gaat best allemaal wel goed komen. We waren met het eerste refreintje bezig. Ik ga het uitleggen. Eerste regeltje, E mineur. 3 keer 4 tellen plus 2. Dan krijgen we een G6 akkoord. Laat de wijsvinger staan en verhuis de middelvinger naar de derde positie van de E-snaar. De rest blijft allemaal open. G6 akkoord. Bezoek onze website robertrocksemandelin.nl. Daar kunt u al die akkoordjes vinden. G6, 2 tellen. Het eerste regeltje van het refreintje nog een keertje, daar gaat hij. Tweede regeltje van het refreintje. 1 mineur, 3 keer 4 tellen, plus 1 deze keer. En dan krijgen we dat basgriffje weer.
E0, E3, E0, E3, E4. Zo regelt je twee nog een keer van het refreintje, daar gaat ie. Regeltje 3 van het refreintje, A mineur, 4 tellen, G akkoord 2 tellen, E mineur 7, 2 tellen, A mineur 4 tellen, G akkoord 2 tellen, E mineur 7, 2 tellen. Zo, regeltje 3 van het refreintje nog een keertje. Regeltje 4 van het refreintje, A mineur 4 tellen, G akkoord 2 tellen, D7 2 tellen, G akkoord 2 tellen, C akkoord 2 tellen, G akkoord weer 2 tellen, B7 akkoord 2 tellen. Dat is het eerste refreintje. We krijgen het tweede refreintje en dat is even lang en op dezelfde manier gespeeld als het eerste refreintje. Zo, daar gaat hij. E mineur met 3 keer 4 plus 2 tellen. Refreintje. We rollen het eerste coupletje binnen. Ik speel het uit en dan leg ik uit dat die in elkaar zit. Daar gaat hij. Dat is het eerste coupletje. Nou, we spelen. Eerste regeltje, E mineur, 4 tellen, G akkoord 4 tellen, C akkoord 4 tellen, terug naar G 4 tellen. Zo, het eerste regeltje nog een keertje. Regeltje 2 van het eerste couplet, G akkoord, nog steeds, 2 keer 4 tellen. A akkoord 4 tellen, D akkoord 4 tellen, regeltje 2 van het eerste coupletje nog een keertje, dan gaat hij. Regeltje 3 van het eerste coupletje, G akkoord, 1 neerslag, duurt 4 tellen en na de aanslag dempt het akkoord gelijk af, op deze manier. 2, 3, 4. Nog een keertje. 2, 3, 4. Ik krijg hetzelfde akkoordje. Nog een keertje. G akkoord 1 neerslag. Afdempen. 4 tellen. 2, 3, 4. C akkoord op dezelfde manier. 2, 3, 4. Nou krijgen we een 1 mineur 7 akkoord. En die spelen we weer gewoon voluit. 4 tellen. Dus regeltje 3 van het eerste coupletje nog een keer. G akkoord. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Regeltje 4 van het eerste coupletje. G akkoord 2 tellen. 1 minuut 7 2 tellen. A akkoord 2 tellen. D7 2 tellen. G akkoord 2 tellen. C akkoord 2 tellen. G akkoord 2 tellen. B7, 2 tellen. Regeltje 4 van het eerste coupletje nog een keertje. Daar gaat ie. Dat is het eerste coupletje. Dan krijgen we de twee chorusblokjes weer. En die twee chorusblokjes die worden in exact, op de exact dezelfde manier gespeeld als dat we ze in het begin gespeeld hebben. Dus daar gaat ie. 1 mineur, 3 keer 4 tellen plus 2. Thank you.
datzelfde chorusblokje nog een keertje. Beginnen we met 1 mineur, 3 keer 4 tellen plus 2. Er zijn twee chorusblokjes. We rollen het tweede coupletje binnen en het tweede coupletje spelen we op precies dezelfde manier als het eerste coupletje. Dus daar gaat hij weer. Met 1 mineur, 4 tellen. Tweede coupletje. We rollen de chorus weer binnen. Spelen we nagenoeg op dezelfde manier, alleen aan het staartje, daar zit even een kleine verandering. Ik speel hem uit en dan leg ik uit hoe het in elkaar zit. Daar gaat hij. Dat is de laatste chorus. Oeh, ik verdwaal een beetje in het grote akkoordische bos. Eerste lijntje, 1 minuut akkoord, 3 keer 4 tellen plus 2. G6 akkoord. Tweede lijntje van het refrein, 1 minuut akkoord, 3 keer 4 tellen plus 1. Basriffje. Derde. Regeltje van het refrein. A mineur, 4 tellen. G akkoord, 2 tellen. E mineur, 7, 2 tellen. A mineur, 4 tellen. G akkoord, 2 tellen. E mineur, 7, 2 tellen. Regeltje 4, het laatste regeltje van het refrein. A mineur, 4 tellen. G akkoord, 2 tellen. D7 2 tellen, G akkoord 2 tellen, C akkoord 2 tellen, G akkoord 1 neerslag, 1 tel. Dan krijgen we het F akkoord, 1 neerslag, 1 tel. Dat is de oploop naar het eindstukje toe. Dus het laatste regeltje van het refrein nog een keer. Beginnen met A mineur 4 tellen. Het eindstukje. Speel het uit en dan leek uit dat je in elkaar zit. Daar gaat hij. Dat is het eindstuk. Niet makkelijk, het zijn barré-akkoordjes. Eerste regeltje, best akkoord. Bezoek de website, robertrockstermandolin.nl, daar kunnen we alles vinden. Best akkoord, 2 keer 4 tellen. G mineur akkoord, 2 keer 4 tellen. Regeltje 2 van het eindstuk, best akkoord again, 2 keer 4 tellen. G mineur akkoord. Regeltje 3 van het eindstuk. G mineur. Regeltje 4 van het eindstuk. Bes. 2 keer 4 tellen. G mineur akkoord. 4 plus 1. En dan het laatste keertje. Eentje extra aanslaan. Laatste regeltje nog een keertje. Dat zijn
eigenlijk het hele liedje To My Father's House van de formatie Les Humphrey Singers uitgelegd. Hartstikke leuk liedje om te doen. Wel pittig met al die hele snelle akkoordwisselingen. Af en toe verdwaal je toch eventjes het grote akkoordenbos. Maar het is leuk om te spelen. Leuk voor een kampvuurtje met kindertjes erbij en alles. Je kunt er lekker mee blaren met een liedje. Dat was het eigenlijk. Ik vond het hartstikke leuk om te doen. Ik hoor het van de week als op de radio. Ik denk misschien wel leuk om het eens uit te dokteren. Ik zou zeggen, ik hoop jullie allemaal weer een keertje te zien. Bezoek onze website een keertje. robertrocksdemandolin.nl. Wees voorzichtig allemaal. Tot ziens. Houdoe. Goodbye. Arrivederci. Buenas noches. Dos vidania.